Nou ja, tot John Coffey is de ene laatste show die ze ooit gaan doen. De Staat, natuurlijk de hipste band van het moment. Met subsidie? Met subsidie, precies. Maar goed, op zaterdag hebben we Uriah Heep, Models Finest. Die zullen toch ook niet zo heel lang meer rondtoeren. Want ik zag toevallig voorbij komen dat die zangeres van de Models Finest, die is bijna net zoals mijn moeder. Dus ja, weet je wel. En die zie ik hier nog niet op het podium staan. Maar ja, dat zijn wel dingen waar naar uitkijken. Maar ook dingen als The Wolf en de Payshifters en weet je, allemaal nieuwere, jongere bands. En Queensryche. En Queensryche. Natuurlijk een band met binnen de metal een grote naam en een grote geschiedenis. En die nu weer met een nieuwe zanger helemaal terug zijn. Eigenlijk beter dan ooit. Dus ja, ook super tof. De vrijdag is wat meer alternative rock. En de zaterdag is wat meer de classic rock. Dus nou ja, voor ieder wat wils. Nou, we hebben een aantal jaren geleden was er eens een keer een van de bijeenkomst met de gemeente. En toen is er wel ook al eens gesproken over het Rengerspark als een mogelijke evenementlocatie. Daarna is dat blijkbaar is dat toen niet doorgegaan. Ik weet niet precies waarom niet. Toen is het terrein heringericht. Want eerst, vroeger, ik weet niet, ja, mensen dat zich kunnen herinneren, toen was dat water er ook niet wat je daar ziet. Toen was het eigenlijk één groot grasveld. Wat eigenlijk heel geschikt ook was voor festivals. Nu hebben ze het al wat heringericht een aantal jaren terug met deze bult. Waardoor het eigenlijk in eerste opzicht misschien wat minder praktisch lijkt. Maar eigenlijk is het een hele mooie natuurlijke tribune die je hier hebt. En eigenlijk is met het water erbij zo is het gewoon een hele mooie festivallocatie ontstaan. Ja, dus toen wij op zoek waren naar een nieuwe locatie, omdat we op de Oldhorstkerkhof zeg maar, het maximaal aantal geluidsonttreffingen is bereikt. Toen zei ik tegen de evenementcoördinator van nou, kunnen we dan in het Rengerspark? Nou ja, dat had nog wel nodig voeten in de aarde en nog steeds. Dit is een pilot, een try-out. We gaan evalueren daarna hoe dit gegaan is. En, dus we doen ook erg ons best om te zorgen dat alles zo goed mogelijk gaat. Omdat we hier heel graag willen blijven ook in de toekomst. En dan gaat het net alleen om de DB's, hè? Ik hoor het om jou en neem ik hoor. Ja, het gaat hier denk ik juist vooral niet om de DB's. Omdat er eigenlijk geen mensen zijn die hier pal tegenaan wonen. Een studentenflat, hè? De studentenflat, dat zijn de eerste die hierbij wonen. Dus daar zal het meetpunt ook zijn voor de gevoelige gevel. Maar dat is bijvoorbeeld al veel verder weg dan op de Oldhorsterkerkhof of op het Zeiland. Dus het gaat hier ook vooral inderdaad om de natuur in het park en de watergangen die er zijn. En daar hebben we natuurlijk dingen voor geregeld dat die beschermd blijven en dat het allemaal goed gaat. Kijk, het gras, als je dat stuk rijdt, dat groeit wel weer terug. Weet je, dat is gras. Maar ja, je moet wel mooi mee omgaan en we hopen dat in de toekomst misschien dat hondenuitlaatveld dat hier ligt, dat ook nog eens verplaatst kan worden of misschien ergens anders heen, zodat dat het wel wat praktischer nog is. Ziet u juster waar best onder drank? Luister je te krommen neer op een bank. Best als drek en verrekt de sloeg. Door die klompen nog en geen naar de kroeg. Verzoek de kater, verzoek de kater. Iemand liter bier. Dat is nevens meer dan op de beste manier. Wat ik verwachtte, ik had een beetje zien aan de kaart verkopen, dat we vrijdag 2000 man komen, op zaterdag 3000 man. Daarmee is het niet betaald. Dus daar had ik eigenlijk meer mensen moeten hebben. Doe net zo zielig door die zo'n plezier. Verzoek de kader, verzoek de kader. Net zinnen maar daarheen, ja. Maar goed, we zien het ook wij zien het ook voor onszelf als een pilot, deze nieuwe locatie. En als het dan dit jaar goed gaat, dan hoop ik dat volgend jaar, we zijn al bezig met grote namen, dat volgend jaar het trein hier helemaal vol staat. Er kan in ieder geval volk zat op.